Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
advocate en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
namens en de meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die namens de meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Graafparket en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
spelers en jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers en jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.